Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en we nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor allerlei zaken in Zeeuw-Vlaanderen, maar zeker passie voor de medemens. Met wie hebben we het genoegen? Mijn naam is Dick de Poter. Ik ben geboren en getogen in Terneuzen, eigenlijk Driewegen, vlakbij Terneuzen. Noemen ze ook wel het naaikussen. Ja. Maar dat heeft niks met een grote gezin te maken. Dat heeft met iets anders te maken. Okay. Ja, dat is altijd die eerste lach die tevoorschijn komt ja. als je het over naaikussen hebt. Maar goed. Ja. Ik ben op mijn 16e bij de bank gaan werken, ABN AMRO. En ik heb me opgewerkt tot financieel planner. De laatste jaren in Rotterdam gewerkt. Oh, ging je daar op en neer? Ja, elke dag op en neer. Iedere dag op en neer van Aardenburg naar Rotterdam? Klopt, samen met een hele goede collega van me, Hans Mussen. Ah. Dus dan vertrokken we 's morgens om 5:30 en dan reed ik tot Bruinisse en hij van Bruinisse tot Rotterdam. En s'avonds zo weer andersom. Ja. Oh, dan kon je toch. Mooie goede tijd, ja, dat klopt. Zeg, hoe lang ben je nou in pensioen, Dick? Ik ben dit jaar, ik ben vorig jaar 70 geworden. En ik ben op mijn 60ste ben ik met pensioen gegaan. Oh ja. En wat was zo'n beetje de reden dat je naar Aardenburg vertrok? Komt je vrouw daar vandaan of zo? Nee. Mijn vrouw dat is een Gelderse. Oh. Gelderse streken. Okay. Dus dat, ik kreeg een benoeming als chef particulieren. Ik werkte in Terneuzen. In Sluis kreeg ik mijn benoeming. En dat was toen de gewoonte dat je dan ook dicht in de werkplaats ging wonen. Okay. En in Sluis konden we niet direct ons slag slaan. Het was toen al heel druk, ook met Belgische mensen. En, ja. Dus dan zijn we naar Aardenburg gaan kijken. Mijn vrouw koos een woning uit die ik eigenlijk zelf niet leuk vond. Maar goed, we zijn er toch heen gegaan. Ja. En ik heb er nooit geen spijt van gehad. Nee. Dat is heel fijn om te wonen. Zo. Ja, en je passie die heb je natuurlijk ook goed te berde kunnen brengen. Want je hebt heel veel met muziek. Klopt. En dan vooral Bach. Ja. Kijk, hier zie ik Bach Plus, ligt even toe, van het Cultuurforum. Ja, nou het is zo, Bach Plus is de uitvoerder. En gisteren zie je ook Aardenburg, 8 januari, hebben we dus in een overvolle, stampvolle kerk het Magnificat gehoord. De Bach Plus is een club die al jaren, al vanaf 2012, bij ons ieder jaar 4-5 cantates uitvoert. Op zondagmiddag om 4 uur. En na de uitvoering doen we altijd op zo'n Zeeuws-Vlaamse goede receptie. Met een glas wijn en een snackje erbij. En waar komen die bezoekers vandaan? Komen die ver uit België of uit Nederland? België, Zeeuws-Vlaanderen en ook nog wel van de overkant. Dus gisteren waren er ook veel vanuit het Walcherse. Dus dat trekt ook? Ja. Zeg, en hebben jullie dan ook met Bach in Naarden en zo, de Matthäus? Ja. 1 april is het weer zover. Dan hebben we weer de jaarlijkse uitvoering van de Matthäus Passion. En dan komen zo'n 1000 tot 1200 mensen in onze kerk. Ik ben zelf de verkoper van de kaart, dus het kaartenbureau namens het Bachcomité. En dat gaat allemaal online via een ticketservicebureau. Ah, ja. En we hebben nu inmiddels al ruim 800 kaarten verkocht. Oké. We hebben nog wel plaatsen vrij. Die zijn natuurlijk niet meer de allerbeste, maar wel goed van geluid. Dus iedereen kan ook wat zien dan in de kerk. En ja, dat is eigenlijk voor ons als Bachcomité dat is het moment waar we naar uitkijken. Dat is ook het moment waar we heel jaar aan werken. Oh ja. Want we hebben zo'n 30, 40 vrijwilligers die zich er ook mee bemoeien. We doen alles zelf. Opbouw en noem maar op in de kerk. Want de kerk wordt helemaal van binnen helemaal uitgekleed eerst. Koorhekkers eruit en noem maar op. En gaan we de tribune bouwen. En ja, daar doen we zo'n dikke week over. Ja, en dan is het moment suprem op zaterdagmiddag 1 april om 2 uur. En dan, daar zitten dus ook alle genodigden, die zijn er dan weer. Oh ja. Uit de provincie, de commissaris, alle burgemeesters uit de streek. Die zijn dan aanwezig. Ja. En dan zorgen we ook voor een goede receptie na afloop. Oké. Dus 1 april is echt een datum waar jullie naartoe leven, ieder jaar. Het is geen grap. Nee, het is toevallig 1 april. Ja.
Maar we krijgen altijd van de Bachvereniging een week voor Pasen, dus de zaterdag voor Pasen, krijgen wij onze uitvoering. Ah, ja. Dus dat is voor de komende 3, 4 jaar al allemaal vastgelegd. Zeg, en die Bachvereniging, waar komt die vandaan? Uit Naarden of Utrecht. Oké. Ja. Maar Dus- geen Bachvereniging uit België? Nee. Het is echt een Nederlandse Bachvereniging. Ja. Een wereldniveau. Die treden op in heel de wereld. Dus, dus Ja, want ik zie hier Bach Plus. Is dat Ja. dan bijzonder dat er dan de echt coryfeeën meedoen? Of is kijk, het... daar staan mensen op zoals Bart Naessens en zijn vrouw daar Amaryllis. Die dus, en daar zo Yves, die treden ook in de Nederlandse Bachvereniging op. Ah. Dus die doen ook andere uitvoeringen, de Bachvereniging, niet alleen de Matthäus. Dat zijn echt professionals en die leven daarvan? Ja, precies. Dat zijn broodzangers, om het maar zo te zeggen. Ja, brood. Of dirigent. Bart is dan de dirigent, die staat daar in het midden. Oh, in het midden, Dat is de grote man, ja. En daar die fluitisten en violisten, die zitten dus ook allemaal verbonden vaak aan de Nederlandse Bachvereniging. Oké. Dus dat, En die hebben allemaal conservatorium met... dit is echt de top. Als je vandaag ook de recensie leest van Jeannette Verhouwen. Oh ja, die heeft er verstand van. Wij hebben dat nu op onze website. Helaas mocht zij niet meer in de PZC haar recensie dat doen. heb ik van gehoord. Ja. Dus ja, dat is wel jammer. Maar ook, het staat wel bij jullie op de website natuurlijk. het staat bij ons op de website. En hoe heet je website, Dick? Dat is www.bachstad.eu. Bachstad.eu. .eu. Ja. Dus dat, En dit komt ieder jaar terug? dus ieder jaar is dat de Matthäus. En altijd in januari dit? Dit is het nieuwjaarsconcert. Oh. Dat is altijd meestal de eerste zondag van het jaar. Dus als we nou gewoon eigenlijk de jaarkalender bekijken, Ja, dan hebben we dus in januari hebben we dit. ja. In april hebben we de Matthäus Passion. Ja, en dan hebben we in juni de Mystery Cast. Dan komt er dus echt Bach Plus nodig dan iemand van formaat ook in de muzikale wereld uit. En dat kan een zanger zijn. En dat kan een zanger zijn, maar dat kan ook een dirigent zijn bijvoorbeeld. En meestal is het wel een zanger of een heel bekende, noem maar op, die goed met muziek is. En dat trekt ook heel veel mensen aan. En dan de zomerperiode, dat vullen we als Bachcomité met bijvoorbeeld orgelconcerten. Oh. Dat doen we gratis voor, meestal komen de toeristen daarop af. Oh ja. Als een bepaalde groep bijvoorbeeld uit het midden van het land vakantie heeft, dan zie je dat in de kerk tevoorschijn komen. Dat zijn mensen die ook wel eens meer in de kerk komen. En dan zie je ze dus allemaal grote gezinnen zo van... Ja. Met alle kinderen, die komen precies. daarop af natuurlijk. Ja. Dus dat, En verder is dan de zomer en het najaar. En dan het najaar beginnen we dus weer met nu ook weer... We hebben nog iemand die ook ieder jaar een concert uitvoert. En dat is wel heel mooi. Dat is met allemaal hele jonge mensen. Dat zijn mensen tussen de 14 en 18 jaar ongeveer. En waar haal je die vandaan dan? Nou, die man die weet dat overal vandaan te halen. Van heel Nederland en Vlaanderen? Ja, precies. En wie is die man? Pieter Lammeroy. Die woont in Waterlandkerkje. Ah, Ja, en die is verbonden dan? Dat is een Belg, maar daar hebben we via... we hebben ook mensen die ons steunen, gelukkig, financieel. En een van die steunfondsleden die was kennis met die man. Die zegt, nou, dan moet je eens een keer mee in contact gaan. Ja. Dus dat hebben we dan vorig jaar gedaan. Dan hebben we een prachtig concert gehad in de kerk. Dus ik heb het ook opgenomen op onze kerkelijke site. Kerkdienst gemist staat hier, dus daar kan je het nog eens terugzien. Ja. Maar dat was echt uniek. Een jong trompetist van 14 jaar, die ook bij Paul Witteman was geweest. Die was er ook bij. Dus ja, het zijn allemaal van die dingen die... Dus je hebt ook een enorm netwerk. Ja, ik ben zelf al sinds 1984 betrokken bij het Bachcomité in Aardenburg. Ja. Dus ik ben begonnen daar gewoon om eens te kijken, kaartjes te controleren. En van lieverlee groei je erin. En dan ga je kaarten verkopen. Vroeger nog heel ouderwets met echte kaartjes. En nou allemaal digitaal. En nu alles digitaal. Maar de meeste mensen weten mijn telefoonnummer nog wel te vinden. Hoor. Okay. Dus en behalve het
Bach gebeuren, heb je voor de kerk nog andere rollen. Hè? Ja, Nou, licht even toe. Ik ben ook ouderling in de kerk, dat wil zeggen, dat is met de kerkdiensten en zo. Je kent het gezegde, dat gaat erin als het geloven in een ouderling. Zo erg is het bij mij niet, maar dat... Dus ik ben ook betrokken bij de kerkdiensten, maar daarnaast, ik heb daar ook nog een foto van ingestuurd, organiseer ik ook vanuit de kerk gast aan tafel. Ah ja. En dan nodigen we iedere maand nodigen we mensen uit die zin hebben om te komen. Alleenstaande, noem maar op. Ja. Maar ook bijvoorbeeld, nu hebben we het asielzoekerscentrum naast ons, daar in de sporthal. Die mensen nodigen we dan ook uit om te komen eten. Ja. En dan kook ik een 3-gangen diner samen met nog wat andere mensen. Zo, allemaal vrijwilligers? Alles, alles allemaal vrijwillig. Ja, en je hebt ook nog een mooi filmpje opgestuurd, hè? Zullen we daar even naar gaan kijken? Ja, dat... Ja. Ja, dit was de kerstnachtdienst, zeg je. En hoe kom je nou aan... er was iemand met een trompet? Ja, dat is een heel leuk verhaal. Ja, vertel. Die asielzoekers die zijn 1 oktober daar zo neergestreken in de sporthal. En dat is eigenlijk niet ver van de kerk vandaan. Dat is de volgende straatje. Met nog iemand ben ik samen naar de eerste bijeenkomst geweest. We hebben zo gesproken en we hebben ook gezegd van nou... als ze iets nodig hebben of we kunnen ook wat betekenen. Nou, die vraag kwam al heel snel. Van ja, we hebben hier mannen staan en die willen wat doen. Ja. Heb je niks daarvoor? Nou goed, we hebben ze dus wat snoeischaren gegeven. Ze hebben heel de haag rond de kerk laten snoeien. Dat is dankbaar werk voor zulke mensen, toch? Ja, en die waren blij. En ja, dan hebben ze met z'n allen in de consistorie van de kerk hebben we koffie gedronken. En dan hoor je de verhaal, trieste verhaal over het algemeen. Dus niet iedereen kon je verstaan, want er zitten er maar een paar tussen die een beetje Engels kunnen. Dus ja, dat was al de eerste dingen. En ook in die periode hadden we dus de eerste zaterdag van november hebben we de hobbymarkt. En dan wordt de kerk ook weer zoals bij de Matthäus helemaal ingekleed met allemaal marktkraampjes. En hobbyisten kunnen dan hun spulletjes verkopen. Ik bak dan ook weer samen met mensen oliebollen en wafels en lekkere soep. Dat verkopen we dan allemaal. Ja, daar hebben we een mooie foto van. Hè? Ja. Nou, dus laten we even kijken, de foto. Ja, kijk, vertel. Hier staat alles gereed, maar dat is eigenlijk voor de oliebolactie van 31 december. Dan zie je dus per onderdeel 5 kilo bloem, 5 liter melk, gist, appeltjes en dan rozijnen en krenten. Die gaan dan allemaal in zo'n grote waston. En dan wordt dat gekneed en dan bakken we daar oliebol van. Oh ja. Dit jaar hebben we er 2000 moeten bakken. Dus ja. En die opbrengst is dan voor jullie voor, dat is voor onderhoud? Het onderhoud en het orgelfonds. Oh ja. Want het orgel kost ook, je hebt het gezien met de opname van het kerstconcert, ons orgel. Ja, daar wil ik jou even nog eens hartelijk voor bedanken. Ja. Want Tim en Ben van Helderen, daar heb ik contact mee. Het zijn 14-jarige jongens en die wouden graag een kerstorgelconcert houden. Nou, overal is geïnformeerd en toen zei Dick, laat maar komen. Ja, dus we zijn een keer zonder mij gaan oefenen. Toen heb ik ze een keer opgehaald op school in het Lodewijk College in Terneuzen. En toen mocht je daar oefenen en dan op een gegeven moment het moment suprême hebben daar in die koude kerk... Verschrikkelijk koud. Ja, heeft hij dat kerstorgelconcert. En Tim heeft gespeeld. Ja. En Ben die heeft gefilmd en ook geëdit. En dat is natuurlijk 3 dagen uitgezonden. Ja, heel mooi. Echt een want dat gaat nog verder. Want Tim, die wil graag orgelles hebben. Nou, vertel. Ja, dus ik zei ook van, goh, wil je daar verder in gaan? En wij hebben een fonds in Aardenburg, wat in wezen van oorsprong in het leven is geroepen, om organisten voor de Sint-Baaskerk van hervormde signaturen, om die
een opleiding te geven, dat te financieren. En ja, dus in het kader daarvan heb ik hem ook gevraagd van, goh, voel je er wat voor? Hij was direct enthousiast. En we hebben ook een enthousiast orgelbespeler, dus een organist, die daar ook aan mee wil werken. Dus als het een beetje wil lukken, dan gaat dat van start. Ja, dus mooi. Dan, en ook als die organist een keer niet zou kunnen, dan zou we misschien een beroep kunnen doen op Tim om in te vallen. Ja, nou, dat is al een keer gelukt. Echt waar? Ja, want voor een paar weken terug, daar belde iemand van Katzand mij op, daar zijn we ook wel bij bekend. Die zei, Dick, ik moet eigenlijk op mijn gitaar de gemeente gaan begeleiden, want de organist is ziek. Oh. Kan jij dan voor mij invallen in Sint-Kruis, want dat is ook een ouderling. Dus ik zei, nou, is goed, prima. Ik zeg, maar denk eens aan Tim van Elderen. Ik zeg, nee, kan je krijgen. Dus ze hebben hem dus gebeld en hij heeft het overlegd met zijn ouders. Ja. Want zo gaat dat natuurlijk. Zo'n 14 jaar. Zijn brave jongens. Ja. En dus hij heeft gespeeld daar in Katzand. Oh. Dus ja, dat is al een gevolg ervan. Dat vond hij heel leuk, heb ik begrepen. Ja. Zeg, en dan ben je ook betrokken bij de kunstmanifestatie van Adenburg? Ja. Kunstenfestival. Kunstenfestival. Ja. Dat is een biennale, hè? Dat is 2 jaar, hè? Ik ben er niet direct mee betrokken, maar het festival huurt de kerk gedurende een 6-tal weken. En dan doen wij het vanuit de kerk ook natuurlijk zo goed mogelijk alles presenteren, alles laten goed verlopen. We hebben ook eigen vrijwilligers die dan ingezet zijn om de middag te bemannen. En het festival kwam dan met vrijwilligers die 's morgens de kerk open hielden. Mooi. En wij hebben allerlei dingen ook georganiseerd daar rondom, waardoor mensen dol enthousiast naar buiten gingen. Ja. Want het is natuurlijk niet alleen de kunst die ze kunnen bekijken, maar heel het gebouw op zich is een kunstwerk. Ja, is ook zo. Met al die mooie sarcofagen die er staan. En de historie die erachter zit. En als je dus als gids, en ik doe zelf ook veel gidswerk, als je dat uit gaat leggen, dan zijn mensen de meeste vroegen, waarom hebben wij dit nog nooit geweten hier zo? Dat hier is, zo dicht in de buurt, vooral uit België. Ja, maar dat is en dat is heel leuk om te doen. Dat is iedere 2 jaar. Ja. Het is wel een hele drukke periode, want het afgelopen jaar hebben we 9000 bezoekers gehad. In de kerk of in de totaal? In de kerk totaal, ja. Zo. Dus dat waren er 6000 van het kunstenfestival. Zo, dat is een goede combinatie. Dus dit jaar is het niet, maar in 2024 weer wel. Heel jammer was het, en dat is ook een ander, denk ik, punt. Ik ben ook in het bestuur van het Cultuurforum. Je zag dat daar ook op die foto daarnet. Links. Dat had te maken, dus wij als kerk hebben een samenwerkingsovereenkomst met het Cultuurforum. Bijvoorbeeld wij kunnen gebruik maken van het toiletten, want die hebben wij in de kerk nagenoeg niet. Eentje. Iemand met een rolstoel, die kan niet terecht. Dus dat is nu wel het geval. Ik heb zondag in de toespraak aan de mensen nog even een grapje erover gemaakt. We hebben een contract gemaakt en artikel 2c, dat heeft te maken met de toiletgebruik. Ja, ik snap het, ja. Zeg, en dan behalve het orgel in de kerk, doe je ook nog eens een keer ben je toezichthouder van RTV Scheldemond, hè? Ja, klopt. Ik zit in de raad van toezicht. Ja. Ze hebben mij toen gevraagd want dat had met het voortbestaan ook van Scheldemond te maken. Ja, zoveel jaar geleden, 2019 als het goed is. En dan moesten dus mensen vanuit de gemeenschap moesten zich ook actief op gaan stellen, want anders was het einde verhaal. Ja. En ze zochten iemand om namens de kerken daar zo in de raad van toezicht te zitten. En dat heb je gedaan? Dus... En dat heb ik gedaan, ja. Dus dat... we vergaderen niet vaak, maar goed, 1 of 2 keer op een jaar. Okay. En wij kunnen natuurlijk ook een klein beetje het beleid bepalen. Dus dat, en toezicht houden. En toezicht houden, en wat prima. Nodig, ja. Zeg, en dan heb ik ook gehoord dat je ontzettend veel doet, of gedaan hebt ook, in mantelzorg. Nou, het is zo, vanuit de kerk komen er geregeld mensen die mij of ons bellen van nou, Dick, kan je eens even langskomen, want
mijn papieren stapel is zo groot. Oh ja. Dat soort dingen. En ja, daar hou ik me mee bezig. Ja. Maar ook ga ik nu bijvoorbeeld volgende week met iemand mee die voor de zorg bijvoorbeeld problemen heeft. Waar de overheid zegt van nou dat krijg je niet meer. En allemaal van dit soort zaken, ja, dat is een trieste zaak. Ja. Dus dan gaan we vanuit onze diaconale zorg, vanuit de kerk, gaan we dus mee. En ja, dat is een... ja, in het verleden heb ik de afgelopen jaren ook met mensen die met kanker te maken hadden, naar Gent vervoerd, heen en weer. En allemaal die zaken. En opgelet natuurlijk. Dus dat... Dat zit ook gewoon in je levenswijze. Nou ja, je had het over passie. En passie, dat is eigenlijk hartstocht. Ja. En als je geen hart hebt voor de medemens, kan je ook geen passie hebben volgens mij. Nee, volgens mij ook. Dus dat, zullen we daarmee besluiten? Ik vind het goed, Jan. Oké, nou, dan gaan we nu de kijkers bedanken. Nou, beste kijkers, dat was even inzicht in het leven van Dick de Poter. Van alle markten thuis en ook van alle kerken en zo. En, noem maar op, met Bach en zo, goed bezig. Nou, dankjewel voor je komst. En ik wil je bedanken door lekkere klinken op alle gezondheid van alle mensen. Dat wens ik jou ook toe. Dankjewel.